Strak in het pak marcheren meer dan 250 militairen richting de markt in Oudenaarde. Vandaag is het voor zo'n 100 laatstejaarsstudenten van de Koninklijke Militaire School in Brussel een bijzondere dag. Zij ontvangen hun masterdiploma na een zware opleiding van minstens 4 jaar. Vanaf vandaag mogen ze zich officieel officier noemen. Ze zijn geen kandidaat meer, ze zijn effectief officier van Defensie en ze gaan vanaf maandag hun beroep aan het begin binnen een eenheid of binnen een school waar ze een bijkomende opleiding gaan volgen, maar die zal meer technisch gericht zijn. De para's die gaan een bijkomende paraopleiding volgen, zijn piloot die gaat meer leren vliegen op F-16 enzovoort. Dus in feite, ze gaan werkelijk meer naar het beroepsgedeelte van de opleiding die ze nu gaan volgen in de 4 maanden à 8 maanden in functie van de specialiteit die ze gekozen hebben. Dat de ceremonie in Oudenaarde doorgaat is uitzonderlijk. Normaal krijgen de laatstejaarsstudenten hun diploma in Brussel, maar voor het eerst gebeurt de ceremonie op verplaatsing. Oudenaarde is samen met Dinant al bijna 10 jaar Peterstad van de Koninklijke Militaire School. Wij hebben een zeer goede samenwerking met veel uitwisselingen. Het is ook zo dus dat Defensie eigenlijk naar buiten wil treden. Dus niet alleen het centrale gebeuren in Brussel, maar ze willen ook naar de provincies komen. En Oudenaarde is uitgekozen als partnerstad, waar wij natuurlijk zeer gelukkig mee zijn. En waar wij op regelmatige tijdstippen uitwisselingen hebben. Van groepen die de Koninklijke Militaire School gaan bezoeken en omgekeerd ook. De stad is al maanden bezig met de voorbereidingen. Alles moet piekfijn verlopen. Bij de Koninklijke Militaire School merken ze dat Defensie de laatste tijd aan populariteit heeft gewonnen. Dat merken ze aan het aantal afgestudeerden. En hun aantal is ook aan het groeien. Dus we komen van een tijd waar we maar 50 à 60. Nu zijn er al meer dan 100. En nu, 2 weken geleden, zijn er 250 die zijn begonnen met hun opleiding bij de militaire school. En die vandaag in Elsenborgen hun eerste militaire initiatiefase volgen.